Verzorger Laurent Leij is met zijn moaastjes begonnen in verzorgingstehuis Saxenoord in Frentje. De dag begint feestelijk, Joet, want een van zijn cliënten, vrouw Couperus, had Joet haar jiddi. Laurent zal haar daarom verrassen met een jiddisch moaas eten. Hey Frank, kom het ontbijt ophalen. Nou, kijk eens. Nou, geweldig. Dankjewel. Alsjeblieft. Het verjaardagsontbijtje heb ik samen met een collega van mij bedacht. Omdat eigenlijk voor mensen die jarig zijn, eigenlijk, daar werd niet zoveel voor gedaan. En wij vonden het wel leuk om deze kwaliteit op de werkvloer te brengen. Nou, goedemorgen mevrouw Couperus. Goedemorgen. Ik heb een heerlijk ontbijtje voor u. Allereerst gefeliciteerd met uw verjaardag. Ja, dankjewel. Hoe oud bent u geworden? 86, 87. Hoe moet je dat zeggen? Nou, we houden het op 86. Ja, dat is goed. Ik zou zeggen, lekker eten van het ontbijtje. Ja, dankjewel. En dan kom ik het straks weer ophalen. Ja, dat is goed. Ja? Ja hoor, dat is ook goed hoor. Ja, het ziet er goed uit. Poeh, dat hebben we anders nooit nou. Nee. En er stond daarmee toch een hele grote mand met eten en drinken en alles. De oudjes die we niet vergeten. En dat is hier in dit geval ook zo. En allemaal vers. Nou, wie doet je wat? Je kunt nooit beter krijgen op mijn oude dag. Ike Dijkstra werkt als verzorgster in Martenahiem in Tjom. Joet gaat op pad naar Frentje. Ik ben hier begonnen als verzorgende, als herintreedster, want ik ben er een heel stuk uit geweest vanwege de Lidse band. En toen ben ik weer als verzorgende begonnen en voor een periode waarom heb ik de kans gekregen om de EVV-opleiding te doen, eerst verantwoordelijke verzorgende. Het is weer met meer verdieping in het werk en verromming en verbreding. Nou, en dat, ik vind het mooi om te doen. Ike is EVV'er, wat betekent dat ze verantwoordelijk is voor een aantal cliënten. Een van de taken die erbij heeft is het doen van intakepeteren met nieuwe bewoners. We gaan nu naar Frentje toe. De familie Hoekstra, die zijn hier nog thuis. En die, in de eerste komen ze voor een tijdelijke opname bij ons in Martenahiem. Nou, ze kunnen hun net zelfstandig meer redden. En dan, omdat het dan thuis niet meer gaat, is het advies om naar een verzorgingstehuis te gaan. En dan komen ze in de eerste dan bij ons. Na een korte rit van Tjom naar Frentje komt Ike oen bij de familie Hoekstra. De dochter van Hoekstra en zijn vrouw is ook bij het peteren aanwezig. Ik ben hier van Martenahiem en dan, als het goed zo, dan kom je, maar kwarten kom je in Martenahiem eerst te waaien. In een intakepeteer worden de weesken en gewoontes van de cliënt bepraat. Om de komende verhuizing zo goed mogelijk voorin te litten, is een peteer heel belangrijk. Daarnaast is het een eerste manier om in de kunde te komen. In principe ben we vreemd voor elkaar, dus dan is het toch een uittasting van hoe is de familie en hoe binnen wij. En dat is dan een eerste kennismakingsgesprek. En toch daar zo eerst mogelijk te doen en gewoon vragen van nou, wat binnen de beroepen en gewoonten en wat wil je hem graag. Dat je daarop inspelen kennen en dat we daar nou alvast een plan van om een pak op maatje kennen, zodat als ze komen, dat we dan in grote lijn klaar hebben. Nou, wat mooi wijze zo is, dat wij weten van, nou, hoe je hem de dag ongeveer terugbrengen. Ik dacht dat je een bepaalde indeling had. Ja, er is wel ongeveer natuurlijk een bepaalde indeling, Ja. maar het is ook een stukje van dat je hem wel zo vol mogelijk De eigen indeling. de eigen indeling houden natuurlijk. Ja. Ze denken toch heel vaak van, nou, als je komt te wijnen, dat wij de baas binnen. Maar in principe is dat net zo. Zij binnen zelf de baas. Het is hun appartement en daar mogen zij natuurlijk de regie zelf houden. En wij helpen hun om de behouningen op te vangen. Dus wij moeten voldaan aan eigenlijk wat zij graag willen. Maar hoe is de indeling van de dag nou, zeg maar bij hem? Maar wasken en eten en... Nou, daar is weer een heel stuk van jezelf in. Want je zegt van, nou, goh, wij gaan maar eens om zo'n uur van bed houden en dan willen we graag wasje en de kleren aan. Dan doen wij ons best om dat in te passen. De locatie in Oentjerk, Skewiel Trienwalden, is een tjenestencentrum.
Vanuit dit centrum wordt zorgen dat mensen in de regio zo lang mogelijk thuis blijven kunnen. Ook Petra Degen zorgt er in haar werk voor dat mensen zo zelfstandig mogelijk blijven. Zij is namelijk ergotherapeut. Ja, ergotherapie houdt zich bezig met het gewone handelen van mensen, alle gewone dagelijkse dingen. En dan moet je denken aan omrollen in bed, tot boodschappen doen, computeren, net wat voor iemand een dag inhoudt. En om dat mogelijk te maken en dat te verbeteren, daar zijn ergotherapeuten voor. Joet zal Petra op bezoek bij een cliënt van haar, de 80-jarige vrouw Meijer. Hallo! Hallo! Kom verder, Petra! Je weet de weg. Zo is dat. Niet de eerste keer. Nee. Mevrouw Meijer ken ik sinds 2001, toen ze me hulp vroeg omdat ze niet zo goed meer te been was en ze wou er toch graag op uit. Dus ik heb met haar scootmobiel training gedaan, omdat ze niet meer kon autorijden, niet meer durfde te fietsen, omdat ze toch het valrisico te groot was bij haar. En nu ben ik te hulp geroepen omdat ze steeds meer zelf weer doen naar wat valpartijen, om te kijken van kan het toch nog beter, kan het veiliger. En dan praten we met samen over en komen we altijd wel tot een oplossing. Dit is een steuntje voor in uw bed bij het hoofdeinde. Ik zal het zo even inzetten. Ja. Oh. En dan heeft u een steuntje met omdraaien, gaan zitten, opstaan. Om te voorkomen dat u daar valt. Zullen we eens kijken of het, wat u ervan vindt? Gaat u er maar heen, mevrouw? Ik kom er wel achteraan. Huppakee. Het blijft groot, maar er blijft niet veel van over. Oh, zo. Oh, zo. Ja, wilt u eens proberen dat u echt even gaat liggen? Want dan kan ik kijken of hij op de goede plek zit of dat hij nog iets hoger moet. Ik ga liggen. Dit is toch ook wat. Mag dat even met de schoenen? Ja. Ja. Soms ben ik 's ochtends vroeg al bij cliënten. Als er juist problemen zijn met het in en uit bed gaan of het wassen. Soms omdat mensen het zelf willen leren, maar ook wel als verzorgenden aangeven van we kunnen iemand niet goed verzorgen, het is te zwaar. Dan kijk ik gewoon mee wat er gebeurt, hoe het anders zou kunnen. En soms met een stukje instructie, soms zijn er hulpmiddelen nodig. Nou, dan kunnen mensen toch weer verder. Ik pak hem vast. Ja? Nou, daar gaat Sientje. Huppakee. Ja, ik ben er al. Makkelijker? Ja. En moet je je voorstellen dat ik klanten heb die of chronische ziekten hebben als MS of reuma. Maar ook heel veel ouderen die beginnend problemen krijgen. Dat ze wat minder makkelijk ter been zijn. En die dan toch, vind ik dan toch de sport, zo actief mogelijk te houden. Dat ze kunnen doen wat voor hun belangrijk is. Ik heb reuma, weet je wel, en ik ben 2 keer gevallen. Nou jongen, dan krijg je wat hoor. Er is niks aan. Maar ja, nou ben ik weer bezig mezelf te redden. Ik moet mezelf redden. Ik ben heel eigenwijs. En dit is iemand die heel graag alles zelf wil doen. Als je iemand hebt die alles al aan haar conditie doet, dus ze gaat naar fitness, dan valt er niet zoveel te verbeteren dan de omgeving aan te passen, waardoor het veiliger wordt en ze meer zelf kan. Nou, dat kan bij haar goed. In Saxenoord is het Itenstied en de prottenbewenners zitten al klaar in de Itenseel. Maar net alle bewenners willen minorieten of binnen net in staat om naar de Itenseel te komen. Voor deze bewenners worden de mielen naar het appartement gebracht. Laurent docht Joet de Itensroute. Mevrouw de Wilde, het eten. Ze hebben wel vaak gezegd. Ja. Het eten is hier altijd prima. Oké, nou, dank u. Ik zal het vlees even voor u snijden. En dan snijden we meestal het vlees voor bewoners die dat niet meer kunnen of het slecht zien. Zet het drinken voor hun klaar. En later als ze klaar zijn met eten, dan halen we het weer op. En dan zetten we het op het plankje. En dan komen de andere collega's, die ruimen het weer op. Ik ben hier al 10 jaar en ze verzorgen geweldig voor ons. Dat hoeft niet beter. Nou, ik ken het steren en ik ken het rinnen. Dus ik wasken en onklaard. In de plakbracht werd ik weer zo mat en werd ik weer zo op. Wilt u de soep ook in een mok hebben? Ja. Ja? Ik kon niet net meer steen, afrinnen. Dus ik weet niet, ik hulp hulp nodig. Daarom ben ik het aan de kant. Samen van hier en daar verloren. Als jongetje hielp ik altijd mijn oma.
En zeker toen zij ook slechter werd. En dat beviel me eigenlijk heel goed. Ik heb later wel een andere kant gekozen. Heb ik eerst horecavakopleiding gedaan. Maar eigenlijk bleef het steeds een beetje in mijn achterhoofd hangen om toch iets in de zorg te gaan doen. En ik ben destijds verhuisd, 8 jaar geleden ongeveer, naar Zaandam. En daar zag ik een advertentie van werken en leren in de zorg. En ik heb toen gebeld en eigenlijk is toen het balletje gaan rollen. En ik ben eigenlijk heel blij dat ik die stap gemaakt heb. Want het is wel echt iets wat mij heel erg ligt. Ike is op bezoek bij de familie Hoekstra in Frenscher voor een intakepeteer. Hoekstra en zijn vrouw zullen op korte termijn naar Marten naar hier in Tjom verhuizen. Omdat ze net meer zelfstandig thuis wijn blijven kunnen. Omdat Ike EVV'er is en dus het eerste oerspreekpunt van de familie worden zal, had zij de oervraagformulieren binnenkregen. Daar staat in principe op wat de klachten binnen, wat de problemen binnen van mevrouw en meneer. En uit die papieren blijkt dat meneer een soort zorg nodig heeft die ze thuis net meer leveren kunnen. En dan wordt het de zorg thuis weer voor de vrouw en voor de dochter, omdat er met behulp van de thuiszorg dat het dan te moeilijk wordt. Nou, het zal een hele verwarring worden. Nou, van het jouw eigen huis naar Marten naar hier daar. En hij daar al een beetje naar praktiseert. Of komt het al hier te vlug op jou? Dit komt wel een beetje vlug op mij af. Ja. Als ik eerlijk ben. Ja. En hoe denkt jouw vrouw daarover? Moeilijk. Moeilijk? Jawel. Ja. Ja. Ja, je kreeg een heel kort wennen. Ik ben hier opgegroeid. Ja. Ik ben hier geboren. Ja. Dan heb je 24 jaar wennen. Ja. Toen ben ik met een skip getrouwd. Ik ben 24 jaar fan. Ja. En toen had hij nog wat oors gedaan en dan zit ik meer laatste 24 jaar weer. Ja. En dan maak je waai. Nou, dat is net makkelijk natuurlijk. Nee, dat is helemaal niet makkelijk. Nee. Ik denk dat ik heel goed onjongd heb in dit voorgesprek. Van, dat is voor die meesten is het hartstikke moeilijk. De vrouw heeft er haar hele leven eigenlijk wennen. Dus en nu maakt ze erbij. Nou, ja, dat is hartstikke moeilijk. Dus ja, wij zijn dus het hele leven vrij best. Ja. Dat is echt heel moeilijk. Maar ik dan, als je bij ons komt te wijnen, ben je nog vrij natuurlijk. Ja, dan kan je nog betrekkelijk dwangletten wat je ja, natuurlijk. Maar voordat Hoekstra en zijn vrouw heel klaar binnen voor de verhuizing, had Hoekstra nog één prangende vraag. Die vogeltjes. Ja. Dat is een probleem. We waren volgens mij nemen. Ja. Ja, natuurlijk. Die jaren bij hem, dus die ging ik mooi naar Tjomta. En de vis kan ik, en de visjes ik. De visjes ik. Ja. Dat jouwt al een stukje vertrouwen, dat schept al een bouwen. En ik denk dat dat heel belangrijk is voor het hierheen komen. Dan ben ik wat dat betreft akkoord. Ja. Nou, dat is al Jannie. Ja, zeker. Dan ga ik met het Tjom eerst. Bedankt. Ja, jou, ik bedankt. En graag tot de oren weekend denk dan. Ja. Ergotherapeut Petra is bij vrouw Meijer. Ze is vol en beziekt de trieën weer op te nemen. Maar om haar weromte wat veiliger te maken, om zijn nieuwe valpartijen voor te wijzen, had Petra wat helpmiddels. Na de slaapkamer is nou de badkamer aan de beurt. Petra had anti-slipmatten voor vrouw Meijer meegenomen. Dus, dat leg je gewoon los onder de kleedjes. Ik kan het op maat knippen. Maar ik wil even een stukje doen, dat u het verschil eens even kan zien. En als u denkt, het is wat. Ik heb nooit wat gelukkig bij gehad hoor. Maar nee, het is wel... Het moet ook niet. Ik heb mijn haar gekeken, de momenten waarvan ik weet van dat zijn gevaarlijke momenten dat iemand zelf iets doet. En dat vind ik altijd in en om bed. Mensen die doen vaak daar de kousen aan. Het zijn veel handelingen daar. En een bedrand is nooit zo stevig als een stoel. Je kunt je niet zo gauw vastpakken. Dus als er iets gebeurt, is het vaak daar. Je doet het ook 's nachts. Dat is ook altijd een loopje naar het toilet. Nou, dat zijn punten waar ik altijd extra op let. Van, zijn alle risico's daar weg? En daar word je ook geestelijk niet beter van. Als je zo 2 keer valt. Ik kom er nu aardig overheen op, maar ik was zo bang.
En zo, ik vertrouwde me niet meer. Hè. Nou, ze is sowieso van nature wat nerveus. Bang om te vallen, altijd al geweest. Ja, in de zomer is dat toch gebeurd, maar dat is ook nadat ze een operatie gehad heeft. En ze was gewoon hartstikke moe. Ze tilde de voeten niet goed op en viel over een heel klein richeltje wat je niet weg kan halen. Petra knipt de anti-slipmotten op maat, laat ze in de badkamer en liet vrouw Meijer dan het verschil vielen. Nou, komt u maar. Nou, moet je eens kijken. Wat een verschil! Ja, veel meer dan je van tevoren denkt. Ja, nou, mijn dochter dit ziet, die zou wel zeggen. Oh, wat prachtig. Had u veel eerder moeten hebben, eigenlijk. Ja, ja, zij zit wel in de zorg, maar niet in dit soort dingen, hè? Nee. Nou, prachtig. Nou, dan pak ik mijn spullen weer in. Goed. Oh, En dan zie ik u volgende week. Ja. Ik bel wel even op wanneer het uitkomt. Ja. Maar alles wat je kunt helpen om je wat mobieler te krijgen, is altijd meegenomen. In Saxenoord had Laurent een drok waar de Jerry van vrouw Couperus. Hij zal haar verrassen. Ik ga even bij mevrouw Couperus langs om een verzoekbriefje aan haar te geven. Want iemand heeft een nummertje voor haar aangevraagd ter ere aan haar verjaardag. Hallo. Hallo mevrouw Couperus. Nou, het is nog geen etenstijd hoor. Nee, ik heb wat anders voor u. Ik heb via de huisomroep heeft iemand een aanvraag voor u gedaan, voor uw verjaardag. Oh. Dus ik zal die aan u geven. En dan zal ik hem even op die zender zetten? U heeft geen bril? Ik heb mijn bril daar op het tafel. Het is van mevrouw Jansen, van de buurvrouw. Ah, hier van, ja, dat is lief. Nou, kijk eens, het is er al op. Nou, we hebben ook in huis een huisomroep. Daar kunnen mensen verzoekplaatjes aanvragen voor mensen die hier wonen. Hè, zoals de buurvrouw of de buurman, mensen die jarig zijn. Ja, dat zijn toch wel dingen, dat is heel erg leuk voor Saxenoord. Goedemorgen mevrouw Couperus. U bent vandaag jarig. Mevrouw Jansen heeft een lied voor u aangevraagd. Van harte gefeliciteerd met uw verjaardag. En nog vele jaren in goede gezondheid. Dank u. U gaat luisteren naar Frans Bauer. We wensen u een prettige dag. Hartstikke lief. Ja hoor. Anneke gaat in avondrust naar haar laatste cliënt van jong, vrouw Bosma. Zij had hulp nodig bij het uitklaaien en mocht het op bed gaan. Mevrouw Bosma, goeie jong. Zuster, ben ik blij dat je er bent. Ja, nou, dat weet ik alweer. Ja, want ik kom graag niet was. Ja, en lekkere bed, dacht ik. Dacht ik. Ja. Zal ik eerst op je huis maar even nu aan dan? Alsjeblieft. Nou, toen ben we nog naar mevrouw Bosma geweest. Mevrouw Bosma die begeleiden we altijd bij de kousen nu te doen en het naar bed brengen. En wat een fijne dag in je hand. Ja, hartstikke mooi, hè? Ja. Heb ik nog wat in? Nee, je hoort eigenlijk niks uit van. Want ik was voor de morgen eerst net al te fris. Dus ik dacht maar een beetje rustig worden. Dat kon niet meer. En ik word bijna net het laatst wezen. En ik ging me eigenlijk op van een onleunwoning. En toen weer een klein dochtertje zei, oh Pep, het is vol gezelliger in avondrust. En toen heb ik hier weer samen rondleiding. En ik weer hier samen. En ik ben hier zitten gegaan, juntje maat, dat werd nog 4 uur hier. En ik zei, nou ben ik te plat. Ik heb nooit onwennig geweest. Ik even een steuntje. Dat is hartstikke mooi, hè? Ja. Nou, dan ga je eerst maar naar de douche. Nou, de eerste uur koe ik eigenlijk alles zelf nog zo'n beetje, nou. Moeten ze me net helpen. En nu ben ik helemaal afhankelijk van de zusters hier. En dat doet me prima. Sta je goed? Ja, ik hou me goed bij. Oké. Oep. Zo. Ze is net heel erg stabiel op de voeten. Dus maar de pyjama te doen, dan even goed attenderen dat ze goed vast gaat onder de rollator. Het is jou een gevaarlijk gevoel, hè? Je kan bellen als er wat is, nou. Nou, dan gaan we naar het bed, hè? Even zien, je haalt één kant van de green tegen, nou? Hier, Lena, hier. Deze hier op hem letten? Ja. Nou ja, die ene zuster laat je even beter als te horen. Hè? Dat is toch altijd een zaak. Maar over het algemeen is het prima. Nou, dat gaat ik al wel mooi, hè? Ja. De eigen druppen. Nou, jongens.
Dat weet alweer, hè? Eerst de tekens even hoe je heen het wand. Nou, dat lees ik nog weer als een koningin, net. Ja, net. Van alle kleine dingen genieten. Was best nog maar zoiets, maar ik geniet altijd. Nou, leven. Wel trusten. Ja, wel Tot trusten, morgen. zuster. Tot mooi, hè? Ja, tot ziens. Ik doe het door voor je op slot, ja? Ja, mooi. Ja? Oké. Oordelwieke na de intake van Hoekstra en zijn vrouw wijden ze al in Marten naar hier met John. Ze hebben haar huis in Frenscher verlitten matten en wijden nu in een appartement in het verzorgingstehuis. Maar heel al wend binnen ze nog net in haar nieuwe wente. Maar alleen als slepen, dat wil net. Nee. Dan komt alles op je taart, hè? Naast. Dat is het broerste wat wij nou eigenlijk mooi maken. Dat sliepen nachts, want je bent er thuis wend, want de rest het goed uit. Maar ja, het moet alleen op zijn gang komen. Het moet alles in plak vinden. Ja. Ja. Nou, en nu gaan we hier. Net sinds de einde dat Marten en hem de familie Hoekstra nota goed bevalt, is het toch net de bedoeling om daar van langere tijd te blijven. Nou, zullen wij staan in Saxenoord in Skreun en we staan op 1. Dus als er wat vrijkomt, dan hoop ik dat we daarheen mooien. Want ja, wij zijn hier vrijelijker, dus daar wil ik wel graag blijven. En hij Ja, wel. Maar dat wist net natuurlijk, als het veroordeeld hè, was dan op die dakhelft, dat was krijste. Dat was maar even afwachten. Wij zijn eigenlijk te let met het opjaan van het bejaardenhuis. We hebben een jaar eerder verkassen moeten. Maar dat hebben we net in, want je denkt, je schouwen dat vooruit. Dat is iets dat dat spijt me al. Maar ja, daar kun je er niks aan doen. De familie Hoekstra zult door de verhuizing een nieuwe start maken. Maar toch willen ze nog net te volle nadenken over de toekomst. Want daar binnen ze op dit stuit net zo positief over. Maar dat komt wel beter, want ik loop slecht. Het hoofd dat is niet helemaal 100% in orde. Het hangt er wat van af hoe hij is op het moment. Soms dan kan er helemaal niet rennen en net bewegen. En soms dan is het heel gewoon en heel goed. Maar dat is mijn zorg, uw zorg eigenlijk een beetje gezond blijven. Nijwieke in de mensen van zorggroep Tellens. En je begrijpt wel, als je mensen bent, als je altijd bent, je moet het maar nemen, zoals het is. Goed zo. Zit de bril wel goed? Hij zit mooi.